AZZ is een van de grootste zorgorganisaties van Nederland binnen de gehandicaptenzorg. Wij begeleiden en ondersteunen daarin iets van 6.500 cliënten. En we doen dat op om en nabij de 500 locaties. Qua innovatie hebben we gezegd van joh, het is goed om alle medewerkers eigenlijk in staat te stellen om zo'n kaart te krijgen van SpendCloud. Omdat we hebben gemerkt van het helpt in de administratieve handelingen beperken en meer tijd voor de zorg. Ik run hier samen met de cliënt de bedrijfskantine, de Cube. Het is een dagbesteding voor de mensen met een beperking. En hier op de dagbesteding gebruiken we de SpendCloud pas om boodschappen te halen. Als we per ongeluk iets vergeten zijn. Op woningen gebruiken ze het om algemene boodschappen te doen als de cliënt avondeten gaat maken. En hier op de Cube kan je alleen maar pinnen. Dat is voor de cliënt fijner. Er zijn cliënten die niet kunnen rekenen en niet kunnen lezen. Dus dan is het cashless gewoon ideaal. We willen minder administratieve handelingen en dus meer digitaal gaan werken. En we hebben eigenlijk 2 doelen. Allereerst is het ontlasten van de medewerkers die in de zorg werken. Zodat ze meer tijd hebben voor de cliënten. En daar zijn ze tenslotte voor bij AZZ komen werken. En ten tweede is het beperken op de kans op fraude. Nou, dat is natuurlijk ook heel mooi. En eigenlijk zeggen we minder controles en dan veel gebruikersvriendelijke ervaringen is alleen maar fijn. Voorheen hadden we kasgeld en dan kom je terug van boodschappen doen. Dan moet je het kasgeld gaan tellen. Daarnaast heb je ook gewoon geld in je zakken. Kan je ook verliezen. Ja, ik heb gewoon veel minder stress. De bonnetjes scan ik nu in op de SpendCloud-app. Die heb je op je telefoon. Je maakt een foto van de bon. Super simpel en in principe hoeven ze niet meer te bewaren. Ik was altijd bang dat ik geld tekort kwam. Nu heb je dat gewoon niet meer. Iedereen heeft een eigen pas, dus dat is super makkelijk. En dat geeft vertrouwen. Het is veel efficiënter en je hebt meer tijd voor de cliënt. En daar zijn we eigenlijk ook voor. Wat je ziet is dat teams overleg hebben op een locatie waar ook een restaurant is. En dan gebruiken ze een kopje koffie of ze nemen een lunch. En dan kan gelijk ook worden afgerekend met de SpendCloud-pas. En dan hoeven ze niet eerst voor te schieten en daarna te declareren. Met de SpendCloud-pas is online betalen ook superhandig. Voorheen moest je het gewoon zelf voorschieten en dan wachten op je geld. En nu kan je het gewoon, net zoals met je eigen bankpas online betalen, is net zo makkelijk. Het is altijd belangrijk om een aantal teams enthousiast te krijgen. Heel vaak nieuwe systemen is, we moeten ergens weer mee gaan werken. In dit geval werd er vaak gezegd, we mogen ermee werken. Nou, ik denk dat dat een heel goed compliment is. Dat er echt de toegevoegde waarde werd gezien, waardoor het makkelijker is om met die SpendCloud-pas te werken. En er waren ook anderen die zeiden, goh, wanneer mogen wij? Want wij zijn nog niet aan de beurt, maar we willen graag overgaan op dat nieuwe systeem. En wat ook belangrijk is, wij hebben een hele grote zorgorganisatie met een diversiteit aan soorten zorg. En soms loop je tegen zaken aan die toch net een beetje anders moeten. Maar onze ervaring is dat met SpendCloud voor elk probleem wel een oplossing is te bedenken. Maar dat betekent dus dat je niet te groot moet opzetten, maar stap voor stap moet werken. En het enthousiasme zo over de organisatie moet verspreiden. En ik zou zeggen, snel mee beginnen. Want wij hebben als AZZ echt hele goede ervaringen mee en zijn er blij mee.